Duurt het nog langer weer? Ik moet straks aan het werk. Nou, misschien dat u anders alvast verder kent dan... Ja, dat is wel zo. Maar we zijn samen uit, altijd samen. Ja, thuis, precies. hè? Nee, ik begrijp het. Samen. Ja, nee, ik snap het. We zijn bezig onze BOA's breed op te leiden, zodat ze breed ingezet kunnen worden in de gemeente Leeuwarden, in de openbare ruimte. En deze trainingsdag maakt daar onderdeel van uit. Dus dat komt erop neer dat eigenlijk de meesten niet oorzaken de parkeerboetes uitschreeuwen nou ik op controle maken voor bijvoorbeeld hoenderstront. Ja, klopt, inderdaad. Krijg mij een bekeuring. Die 100 dagen gepoept. Krijg mij een bekeuring. Ja, is goed. 12 1960. Oké. Neem die hond op afstand houden. Hij is zo sterk, joh. Nee, houd die hond op afstand, meneer. Ja. Nee, dat kan zo niet. Nee, waarom niet? Heeft u het wel eens in de praktijk meegemaakt? Nee, nog niet. nee. Maar het is wel een leerproces. En dat moeten we straks allemaal gaan doen. Ja, want dat is een situatie waar u straks wel een keer tegenover staat, of niet? Jazeker. Ja, daar ben ik van overtuigd. Ja. Meestal hebben mensen kleine honden. Maar oké. Nou, die bijt ook, hè? Ja, maar niet zo hard als die groot is. Afstand tot de hond, prima. Ja? Gewoon goed. Ja, creëer je eigen veilige buffer. Wat we leren is een stukje omgang met agressie eigenlijk. Hè? Zowel van de eigenaar van de hoen als van een hoen dus. En dat kan ik een combinatie daarvan wezen. En hoe spreek je mensen aan, hoe ga je ermee om, hè, met de bekeuringssituatie. Ja, goed ja. Deze blijft staan. Gaat goed? Goed ja. Rico. Blijf staan. Dus. Heftig hoor. Ja? Ja. Dat voelt er wel hoor. Ja, wat voel je? Ja, gewoon druk met de hand hè. Doet wel pijn hoor. De gemiddelde kaakdruk van een getrainde hoen is 1200 kilo per 4 centimeter. Dus dat is ongeveer een heel dikke beam die op die neer valt. Dat is ongeveer een vergelijkje. Is het belangrijk om dit een keer zelf te vernemen? Ik vind voor de doelgroep die we jong of familie hebben hier, is het heel belangrijk. Want ja, die mensen kunnen eventueel te maken krijgen maar nooit. Bent u bang voor honden? Ja, zeker weten. Ja, ik heb respect voor honden. Ja, respect of bang? Nou, als je een hele grote hond is, dan ben ik ook bang, ja.